Dag iedereen, welkom bij Beaumonde Industries. Ik ben Beaumonde en vandaag neem ik jullie mee om klimop te oogsten en hier een natuurlijk wasproduct van te maken. Als jullie dat leuk vinden, kan ik in de rubriek Kennen en Herkennen eens verder uitwijken over de toch wel opmerkelijke kenmerken en andere mogelijke gebruiken met deze plant. Over klimop of Hedera helix kan van alles gezegd of meegedaan worden. Maar vandaag concentreer ik me op de natuurlijke waskracht van deze overvloedig aanwezige, altijd groene klimmer. Hoe komt het dat je ermee kunt schoonmaken? Is het dan wel echt schoon? Hoe kun je dat doen en waar moet je op letten bij het gebruik ervan? Er zijn heel wat planten met een detergerende werking waarvoor je niet naar de tropen moet. Maar klimop is toch met kop en staart mijn favoriet. Dat omdat hij in de grootste delen van Europa overvloedig aanwezig is. Er is geen seizoen gebonden aan het oogsten en verwerken ervan en omdat het gewoon heel gemakkelijk is. Je kunt klimop dus het hele jaar oogsten en daar een natuurlijk wasproduct van maken. Dat is maar goed ook, want dit product is hooguit enkele weken houdbaar op een koele en donkere plaats. Detergenten hebben de eigenschap om de oppervlaktespanning van water te doen dalen. Vuil wordt daardoor makkelijker opgenomen door dat water. Het komt los van vezels en oppervlaktes. Dat is het principe van kuisen met zeep kort uitgelegd. Het is door de relatief hoge hoeveelheid aan triterpene saponinen dat we klimop ook kunnen gebruiken als een natuurlijk wasmiddel. Deze stoffen, opgelost in water, doen ook de oppervlaktespanning van dat water dalen. Ze hebben de eigenschap vet op te lossen, ze zijn schimmelwerend, antiseptisch, antibacterieel, antiparasitair. En je kunt er eigenlijk van alles mee doen, zoals dweilen, de afwas, handzeep maken, je haar en je lichaam wassen. Ik wil wel opmerken dat de hoeveelheid aan triterpene saponinen in de winter lager is dan in de zomer. Dus in de zomer zul je een sterker product hebben dan in de winter, maar het is het hele jaar bruikbaar. Grote sterke bomen lijden niet onder de begroeiing van klimop. Het is geen parasiet zoals sommigen denken, maar daar gaat het nu niet over. Je moet gewoon zorgen dat hij uit de kruinen van bomen blijft, anders neemt hij uiteindelijk hun zonlicht weg en dan kunnen ze niet meer aan fotosynthese doen, waardoor ze sterven. Als je dus klimop oogst, probeer hem dan te snoeien waar hij onderweg is naar een kruin van een boom. Oogst altijd van gezonde planten die er goed en weelderig uitzien. Dit doe je het makkelijkste door met een snoeischaar een tak door te snijden op de gewenste hoogte. En vandaar kun je hem makkelijk lostrekken. Sommige mensen krijgen een allergische huidreactie bij aanraking met klimop. Roodheid met blaasjes en waarschijnlijk jeuk. Als dat bij jou het geval is, zul je dat snel merken en dan heb je pech. Dan zou ik het gebruik van klimop ook zeker afraden. Gelukkig zijn er nog andere mogelijkheden om natuurlijk wasmiddel te maken. Verschillende opties met uitleg en recepten zijn te vinden in het mooie eindwerk van herboriste Heidelin Bultink, die samen met mij afgestudeerd is. In de videobeschrijving vind je de link. Check het zeker uit. Nu vlug naar huis om een wasmiddel te maken. De bladeren worden van de stengels gehaald. Controleer of er geen takjes in zitten. Deze kunnen gebruikt worden om te kleuren en dat is nu niet de bedoeling. Ik spoel de bladeren altijd even af. Hier hebben we best een blender voor nodig. Het zou waarschijnlijk ook gaan met een staafmixer of met de hand, maar waarschijnlijk minder makkelijk. In de richtlijnen van Heidelin staat als verhouding 50 gram bladeren op 1 liter water. Ik vind het persoonlijk onnodig om dit af te meten. Als er meer in zit, is het sterker en als er minder in zit, is het minder krachtig. Ik neem gewoon een goede handvol bladeren en een liter water bij de hand. Doe eerst de bladeren in de blender met een klein beetje water. Als je er van de eerste keer al het water bij doet, gaan de bladeren drijven en dan blenden ze niet zo makkelijk.
laatste voeg ik pas al het water toe en dan blend ik nog heel even. Maak er geen smoothie van, want dan komt er te veel kleurstof vrij. De bladeren van Klimop kunnen ook gebruikt worden om te kleuren en we willen nu niet kleuren, we willen poetsen. Zorg dus dat de bladeren in relatief grote stukken blijven. Dit mag dan in de grote kookpot. Herhaal het proces tot wanneer alle bladeren die je hebt op zijn. Als alles in de kookpot zit, mag het vuur aan. Er hoeft in principe niets bij. Alleen water en Klimop is genoeg. Persoonlijk doe ik er graag nog wat kruidnagels en schillen van uitgeperste citroenen bij. Het sap van de citroenen gebruik ik voor wat anders. Vergeet zeker geen deksel op de pot te zetten. Nu wachten tot het kookt en 2 minuten laten koken. Als het 2 minuten gekookt heeft, laat je het best nog even afkoelen met een deksel erop. Daarna giet ik het door een zeef. Ik ben zelf geen voorstander van plastic, maar hiervoor kun je best wel enkele plastieke waterflessen verzamelen die je kunt hergebruiken. Het is een waterig product zonder bewaarmiddelen, dat wil zeggen dat het graag gaat gisten. Dat gebeurt soms sneller dan je denkt en als je dan glazen flessen gebruikt hebt en je bent ze vergeten, kan het zijn dat ze ontploffen. Daarom gebruik ik hiervoor graag plastic. Dit product is, zoals ik al zei, al goed zonder de citroenschillen en de kruidnagels op zich. Het is natuurlijk niet zo'n agressief product als deze die je in de supermarkten koopt. Gebruik het rijkelijk. Voor zeer vuile en vettige oppervlaktes kun je het zelfs best puur gebruiken. Het kan zo gebruikt worden of als hoofdingrediënt verwerkt in recepten voor douchegel, shampoo, handzeep en dergelijke. De geur is fantastisch. Het is een echte fleurige geur, waar ik blij van word. Niet iets wat je van Klimop zou verwachten. Ik voeg graag nog ongeveer 1/5 azijn toe. Azijn werkt goed tegen kalkaanslag en werkt als extra ontvetter. Ik heb hier nu de goedkoopste industriële alcoholazijn toegevoegd. Dit is een kuisproduct voor het aanrecht om te dweilen, de afwas en dergelijke. Je kunt er ook de donkere was mee doen in de wasmachine. Als je het wil gaan gebruiken voor je huid of je haar te reinigen, dan kun je beter troebele appelazijn toevoegen. Daar zitten veel mineralen in, het voedt de huid en is een weldaad voor het haar. Je zou ook kunnen je eigen kruidenazijn maken met het kruid dat je wil en deze eraan toevoegen. Over kruidenazijn gaan we het een andere keer hebben. Er zijn 2 dingen waar mensen over struikelen bij het gebruik van dit product. Het eerste is dat het niet schuimt zoals commerciële kuisproducten en zeepen. Het is een groot misverstand dat iets moet schuimen om te reinigen. Daar wordt door de industrie gretig op ingespeeld. Het tweede waar mensen over struikelen is dat dit puur natuurlijk product niet viskeus is. Het is vloeibaar als water. Dat is goed als je bijvoorbeeld wilt dweilen of zo, maar als je echt een viskeus product op een sponsje wilt doen om af te wassen of je wil het gebruiken als handzeep of douchegel, shampoo en dergelijke, dan is dat een beetje lastig. Dat kan verholpen worden, makkelijk zelfs, met verdikkingsmiddelen, maar daar gaan we een andere keer dieper op in. We kunnen een product zo ingewikkeld maken als we maar willen, maar voorlopig blijven we bij de basis. Het decoct van Klimop of afkooksel van Klimop in water op zich
is al goed bruikbaar voor allerlei toepassingen. Je kunt er van alles mee doen. En ik zou zeggen, laat je maar gaan. Experimenteer erop los. Voeg ingrediënten toe en kijk wat er gebeurt. Wil je meer weten over kruidige planten en ben je nog niet geabonneerd op dit kanaal? Doe het dan nu en druk op het belletje. Heb je graag samenvattingen en meer nieuws van Beaumonde Industries? Kijk dan zeker eens op mijn Patreon-pagina. De link staat in iedere videobeschrijving. Bedankt voor het kijken en tot snel.